Hij is begonnen met zijn eigen verzameling, hè? Zo is het begonnen. Dus de auto's die hij gereden heeft, ja. En die heeft hij gekocht, die stonden mooi in de vitrine. En toen kwam dit erbij en dat erbij. En dus dit is een uit de hand gelopen hobby. Ja. Toen zei u van, er moet wat uit. Ja, er moet nog steeds wat uit, want hij is aan het afbouwen. Ander onderwerp. Het is een modelautobeurs. Wij zijn ooit begonnen met 4 man. En er zijn nog 3 van oer. We hebben er inmiddels weer hulp bij, want ja, we zijn wat ouder. Maar de beurs die is nu 40 jaar onderwijs. En we willen eigenlijk naar de 50 daar. Dus we moeten nog even terug. Maar wat vind je zo mooi aan deze autootjes al je? Het is vaak jeugdsentiment. Het is ook een beetje bijbluwen, hè? Ze zeggen wel eens, je hebt er geen bijen aan, maar we bloeien ook een beetje bijen, daarop. Hij is nu 81, dus je moet stoppen. En waar komt u vandaan? Den Dolder. En wat maakt het hier zo bijzonder dat u hier 40 jaar komt? Het sfeertje. Het sfeertje met de mensen, het gesprek met de mensen. En ja, ik heb natuurlijk die jongens, die heb ik leren kennen in de loop van de jaren. Dus ik wil, dat is gewoon het leuke. Zit er nog wat bij voor Jim? Ja, nou ja, wij zitten in dat oude spul. Maar het mooiste oude spul is mooier dan het naaien vanzelf. Ja, de meesten die kepen zo soms het naaien, maar ja, in die tijd leefd hadden bij het oude spul bij mij maken had, dan dat viel je er vervolgens maar beter bij vanzelf. Hè? Ja, maar en je bent echt een sammler? We hebben verzamelaars. Ja, we hebben verzamelaars. We hebben broers. Ben je overal naar beurzen daar, dus we werden op een lease staan en dat, nou ja, dat zetten we weer in de computer en dan rieden we er weer erheen vanzelf. Hè? Ik denk hij is misschien wel 4, 6 keer, ja, 4, 6 hier wel, ja, zoiets denk ik. Ja. En altijd te keren? Ja. Meestal wel, als ik de vrouwen aan het werk is, dan zie ik wel zo in, maar meestal zie ik dan te geren. Verzamelen, dat zie je wel VW-busjes en kevers, dat vind ik prachtig mooi. Als een just riet, dat is gewoon geweldig, dat jou die kippenvel we hebben zelfs in een bus getrouwd. Oh ja? Ja. Zo krijgen we het. Zie je het zo? Dus houden we echt kosten vol met al je VW-busjes en kevers en ja. Maar dat is toch wel goed? Ja, ik maak zo. Ja, afstafje. ja, ik maak zo. Nee. Dat hoor ik daar net aan, want dan kon dan ze misschien wel vallen. Dat bedoel ik niet. Het is dus net alleen voor Lietse bands, is maar dit soort dingen. Nee. Ik pak er niet kosten vol met al die mooie auto's. Ja, ik wil de Duitsland bij Oostenrijk op vakantie gaan. Ik had 5 verdiendenkasten naar Haga vol. Dus, en je bent hier together? Nee, mijn broer is getrouwd. Ja, ik ben trouw dus. Ik ben hier nog met mijn 2 jongste broers bij nog. Ja, het is een soort een kick, hè. Dat is, daar komt ze haast niet meer van oud. Dus, en jouw vrouw vindt het niks? Mijn vrouw is Indisch en die houdt heel veel van, misschien kennen jullie die marken misschien wel. Dat is Passamalm. Ja. Maar zij vindt die autootjes dus niks aan? Nee. Is dat jammer? Nou nee, zij vindt het helemaal niet. Kijk, ze wil wel mee. Maar dan moet het niet te lang duren. Maar dan moet je in een uurtje dan moet je al hier weer wegwezen. Dan kun je beter maar je broer. Ja. Ja.